Zometeen gaan we opsplitsen, knotshockey spelen. Nou, wat ik al Bewegen, we doen het al je volle minder in deze coronatijd. Maar buurtsportcoaches Anton en Achie brengen de verhoring in terug te geren met de onwijzige squallenbaan op basisschool in de regio boeten te sporten. Ze gingen ze ek langs bij de dokter Teun de Vries squallen in Veenwouden. De groep opsplitten kleuters bij binnen, omdat het wat wierd weer. En groep 4 tot en met 8 ben wij boeten aan het bewegen. We estafettevorm die ze binnen ook knotshockey spelen. En achter mij ben ze het speeltje raken en halen, dan spelen met bal. En dan sluiten we straks nog aan mijn gezamenlijk tikspel. Heel leuk. Nou, dan doen we allemaal spelletjes en de andere kinderen die thuis zitten niet. Omdat de squallen dicht binnen, krijgen de band echt geen sportlessen meer. Maar voor de band die het vanwege de neetopvang nog wel naar squallen kennen, hebben ze betocht om dus nog wel wat te organiseren. Ik vind het belangrijk voor de band, binnen thuis. Nou, en om dat toch nog aan te bieden, hebben we de squallen aangeschreven. Ze konden zich aanmelden bij ons. Nou, daar hebben we een protte reactie van en zo gaan we nu dagelijks naar de squallen om met de band te bewegen. En voor de band die thuis zitten, daar zetten we 3 keer in de week nog een beweegmoment op Facebook met een filmpje. Zodat die band dat zien kennen en dan kan die ik nog lekker met hun ouders, broertjes, zusjes thuis een beweegvorm van. Sporten is zoen, al hielendal in deze coronatijd en dat weten de buurtsportcoaches maar al te goed. Maar ook de band binnen haar er bewust van. Omdat het wel belangrijk is dat het echt boetenloos en bloos sporten. Want mijn corona kerst net naar die eigen sportgroep en zo. Dus dan is het wel belangrijk dat dat echt kerst waan. Hoewel het voor de basisschoolband er alweer op zit, binnen Anton en Achie voor Joet nog net klaar met alle sportspeeltjes. We gaan nog naar een ordersqualita. Nou, en daar vullen we het in. Voor de rest is het voor u momenteel wat rustiger, omdat we weinig kennen. Alleen volgende week starten we wel met de wintergames. Dat is voor Ben van Tolve tot Santje hier. Daar kan Ben zich voor aanmelden in die leeftijdscategorie. En dan gaan wij elke dag naar een oordwarp. En dan gaan we van 3 tot 4 een beweegsportmoment met hun doen. Volgende week is dit bubbelvoetbal op het programma. Nou, en dat gaan we tot aan de voorjaarsvakantie gaan we dat voor die leeftijdscategorie doen.